potlood de contouren van waar die komt gemarkeerd. Daarna met schildertape even een randje gemaakt. Opgeschuurd bij de kanten. Vorige keer was ik de moertjes hierin vergeten. Dan word je echt diep ongelukkig. Dus ik heb ze nu wel erin. Ik heb even wat schildertape erover, dat er geen lijm in het schroefdraad kan komen. En nou, deze keer moet het dus beter gaan dan de vorige keer. En dan de Bison Kit Combi Plastic. Die heb ik vorige keer ook gebruikt. Die gebruik ik voor een transducer arm. Nou, als die transducer arm het houdt, dan gaat hij mijn hengelsteun ook wel volhouden. Gebruikt precies één tube per Scotty glue pad, kwam ik vorige keer achter.